De rebellie is dit keer begonnen onder jonge boeren in Greenslaan. Die hebben kwartlien het vrije coöperatieve woord opjochten om mijlkoor sterker te staan tegenover het bestuur en directie. Ik denk dat ze ons de mogelijkheid moeten geven om te ondernemen. Op dit moment met een nieuwe voorstel is alle ondernemerschap eigenlijk platgelegd. En ik denk dat iedereen de ruimte wil houden om te ondernemen. Hoe kritisch een soort boeren ik binnen, het lidmaatschap opzetten en hoe stappen naar de concurrent, doch je net zomaar. Wij zitten sinds 1960 al bij Friesland Campina en zijn voorgangers. Ja. Dus daar stap je net zomaar op? Nee, het is een goed bedrijf, heeft altijd een goede melkprijs uitgekeerd. Dus dat doen we. We stappen niet graag op. Nee. Het vrije coöperatieve woord had nou een eigen voorstel maken dat uitgaat van balanceerde groei. En zonder boerten van extra leveren molken. Er moet wat gebeuren en er gaat ook vast wat gebeuren. De discussie tussen directie en jonge boeren is joen achter sletten dwarren. Op 16 juni wordt in Amersfoort besletten over het nieuwe beleningssysteem van Friesland Campina.